Snapt u ook dat het niet meer mag in het Vondelpark? Nee, dat snap ik niet. Waarom eigenlijk? Nou, namelijk hierom. Het Vondelpark veranderde de afgelopen jaren bij mooi weer in een barbecuefestijn. Dat leverde veel overlast op en daarom stemde Stadsdeel Zuid eind januari in met een voorstel om barbecues te weren uit het park. Die regel geldt sinds 1 maart. Ik ga nu gewoon Oosterpark dan, of Westerpark. Kijk, je moet wel kunnen barbecuen. En dat deden een aantal voormalig Vondelpark barbecuers vanmiddag in het Rembrandtpark in West. Jullie barbecueden voorheen in het Vondelpark? Ja, dat klopt. Dat mag niet meer? Nee, helaas niet. Dat is verboden. Dus toen dachten jullie, we gaan naar het Rembrandtpark? Ja, proberen de hele groep hiermee naartoe te krijgen. En voorheen deden jullie dat ook wel in het Vondelpark? Ja, klopt. Maar nou mag het niet meer, hè? Ik snap het ook wel, hoor. Het is ook wel heel druk daar. En veroorzaakt ook best wel veel overlast, denk ik. Hoe ging dat voorheen dan in het Vondelpark? Nou, het Vondelpark is iets centraler, dus dan krijg je een grotere groep bij elkaar. Maar verder is het hier ook wel gezellig. Moeten de vaste Rembrandtpark barbecuers nu bang zijn voor hun plek? En hier mag je nog wel barbecuen. Dus je ziet inderdaad dat het aan het toenemen is hier. Wat op zich geen probleem is, alleen het moet niet druk gaan worden. Ze nemen je park over. Ja, dat wel een beetje, ja. Het was hier altijd lekker rustig, maar nu wordt het wel veel drukker. Zometeen mag het hier straks ook niet meer omdat het probleem zich verplaatst. Ja, dat zou wel jammer zijn, want dit is wel een heel mooi park. En dan zou ik even niet weten waar we anders heen zouden moeten. Hebt u spullen op na het barbecue? Altijd. Is wel zo netjes en normaal. Hey, stel je nou voor dat al die mensen die in het Vondelpark eerst aan het barbecuen waren, die komen allemaal naar het Rembrandtpark toe. Vind je ervan? Gezellig, toch? Maar nu met z'n allen naar het Rembrandtpark dus. Ja, inderdaad. Minder leuk of... Nou, het is op zich nog hartstikke gezellig, toch?